Een kleindochter is een aanwinst. Een lichtpuntje in het gezin. Het is na een ellendige tijd, na het overlijden van Han, is dit echt een lichtpuntje. Ik heb 35 jaar in de zorggroep Noord-Limburg gewerkt. Bij de ouderen, dementie, gedrag, somatiek. Daarbij heb ik ook nog gewerkt daarbij in het Thomashuis in Venlo. En daarna, 11 jaar geleden, 11, 12 jaar geleden, hebben we ons hiervoor ingeschreven. Sowieso omdat ze die eigen Thomashuis hebben. Het is allemaal kleinschalig. Dan kunnen ze zich de zorg bieden zoals ze zelf wil. De kinders, ja, er is veel minder rompslomp, veel minder administratie door de medewerkers dan. Hè. Die hebben, natuurlijk moeten we ook als protocollen volgen, we hebben ook rapportages en we hebben ook, maar de meeste tijd ga je toch gewoon zitten in de zorg voor de mensen. Omdat ze kleinschalig is. De contacten met de ouders, de samenhorigheid is heel fijn. Bijvoorbeeld als er wat is en die knippert met de ogen, dan weet ik al van oké. Er gaat wat gebeuren of er is wat aan de hand of er is ergens last van. En dat is wel het fijne van een Thomashuis, vind ik. Na 11 jaar wat ik het nu doe, merk ze gewoon. Als die mensen zich vertrouwen, dan hebben ze zon, dan hebben ze vrienden voor het leven. Die mensen die houden van dich en andersom ook. Oh, hier is het bericht van Polymam. Dat het meneer Van Putten, dat is de vader van Thomas. En die zoekt in een instelling. Die vond gewoon dat de zorg, hoe moet ik het zeggen, niet goed genoeg was voor Thomas. De zorg moest zich richten tot Thomas. Niet Thomas naar de zorg. Dan zeg ik het allemaal even in het kort. En die heeft toen die huis opgestart, het eerste huis. Waar Thomas trouwens niet gewoond heeft volgens mij. Ik weet niet in het hoeveelste huis wel. Maar die is wel ook in een Thomashuis natuurlijk komen te wonen. Daarom heet dat Thomashuis. Maar we hebben wat twee Thomas hier. Dat is wel heel bijzonder, ja. Kijk heel wel van humor. Er is altijd in voor een grapje. Heel gevoelig. Dan heb ze Thomas. Heel behulpzaam. Ziet gelijk als er wat met tegen aan de hand is, of als ze meug is, of als ze zich niet lekker voelt. Dan is ze Lisanne. Lisanne is echt het meisje, het enigste meisje in huis. Maar het is echt wel 3 keer 7, dus dat kind zich heel goed redden hier, tussen de jongens. Een pittige tante, maar echt heel lief. En ze Jos. Jos, hij praat niet veel. Hij zit altijd op zijn eigen plekje. Maar hij kreeg dat allemaal mee. Als ik weer eens mijn telefoon kwijt ben, weet Jos hem precies te liggen. Dan heb ze Wart. Wart is ook een hele leven. Is echt, wilt Geert helpen, staat altijd voor dich klaar, heel bezig. Harry geeft feestwerken hier van het huis. Altijd in het zingen of liedjes. Dan heb ze Paul. Paul is eigenlijk Paul vind ik echt een zachte ziel. Ik kan heel eigenwijs zien. Dat hij niet een tafel komt. En aan de andere kant is ze heel zacht. Zit ook altijd op zijn eigen plekje, in zijn eigen wereld, maar ik kreeg het echt wel mee. En als ze Thomas Thijssen, die brengt hier wat meer reuring in de Thomashuis, is wat drukker. Maar wilde ik ook altijd goed helpen. 8 verschillende mensen, maar allemaal hebben ze inderdaad kwaliteiten. En dat maakt de groep heel hecht. Ze zijn echt wel met elkaar begonnen. Dat is ook heel bijzonder, ja. Ja, Han is 4 jaar ziek geweest.
die heeft dat heel goed voorbereid. Echt, alle respect. Het klinkt misschien heel stom als ik dat zo zeg. Ik heb nog meer respect gekregen voor hem. Wie hij met zijn ziekte omging daarna, toen na zijn overlijden. Want ik wist niet dat hij het zo goed voorbereid had. Hij had een heel draaiboek gemaakt van 15 hoofdstukken. Precies wie ik het moest doen. Hoofdstuk 1 is hoe gaat ze om met de financiën. Hoofdstuk 2, hoe duidt ze een ziekmelding. Hoofdstuk 3. Dus dat hele proces kost ik samen met mijn zoon, die heeft me dan geholpen, elke woensdag. Kosten we dat volgen. En zo zien we er eigenlijk goed gekomen. Dankzij Han, zelfs na zijn overlijden. Dus zonder dat, denk ik, zonder dat stuk, zonder die hoofdstukjes, zonder de hulp van de kinderen, had ik dat niet gered. Nee. En natuurlijk ook, niet te vergeten, de medewerkers, heel hecht team. Bewoners waren voor mij heel belangrijk. Want zelfs nu hebben ze het nog altijd over Han. Wie als, ik het zo mag zeggen, gewone mensen die willen iemand niet pijn doen en die laten dat dan maar weg. Die hebben het niet meer over Han. Maar hun wel. Hun zeggen gewoon bij elke gelegenheid, feestgelegenheid, dat is zo jammer dat Han er niet meer is. Han zou zeggen, Han zou dit zijn. Han zou hier boos om worden. Han zou dit. Dus dat is heel fijn voor mij. Toen Han hoort dat hij ongeneeslijk ziek was het eerste wat hij zei is dat hij geen opa zou worden. Dat vond hij verschrikkelijk. Ons gezin was heel belangrijk. We zien een heel sterk gezin. En Han wist dat ook wel. En heel hecht met elkaar. Dus ja, hij had een hele goede opa geweest, ja. Inderdaad, mijn huis staat ter overname. Gewoon samen met hun onder een dak. En dat is de sterke kracht van een toekomst. Dus daar blijf ik bij. En dat brengt rust. Maar dat helpt voor mij wel in dat ik dadelijk daar ook moet, ja, dat ik dadelijk moet gewoon verhuizen. En dan wist ze inderdaad gewoon ik van een eettafel waar er 14 man aan zitten, naar mij alleen. En dat zou me heel zwaar wel.